Les 1. Duidelijke communicatie. Ik ben het ermee eens. Laten we duidelijk zijn en specifieke data noemen voor meer duidelijkheid. Zeker, zo weet iedereen wat hij/zij kan verwachten. Jazeker. Duidelijke tijdlijnen voorkomen misverstanden. Precies, het maakt het ook makkelijker om de voortgang bij te houden. Moeten we voor elke projectfase een deadline vaststellen? Dat is een slimme zet. Het houdt ons verantwoordelijk en gefocust. Laten we samen een tijdlijn opstellen en deze volgende week presenteren. Klinkt goed. Ik zorg ervoor dat alle benodigde details erin staan. Ik ben ervan overtuigd dat dit onze workflow aanzienlijk zal verbeteren. Les 2. Leiderschapsfilosofie. Het is belangrijk om met mensen te praten voordat zij met jou praten. Helemaal mee eens. Het zet een positieve toon in de communicatie. Walton vond ook dat goede deals van leveranciers doorgegeven moesten worden aan klanten. Dat is een geweldige filosofie. Het schept vertrouwen en loyaliteit. Absoluut. Transparantie in de bedrijfsvoering is essentieel. Het creëert een win-win situatie voor beide partijen. Hoe denk je dat we dit in ons werk kunnen implementeren? We kunnen beginnen met ervoor te zorgen dat iedereen zich gehoord voelt tijdens vergaderingen. Goed idee. Het stimuleren van een open dialoog bevordert de teamsfeer. Les 3. Wensdenken. Ik zou die wensen niet willen verspillen als ik ze had. Ik snap wat je bedoelt. Wensen zijn kostbaar en moeten verstandig gebruikt worden. Precies. Ik denk niet dat ik miljoenen dollars zou willen, zomaar. Ik ook. Het gaat meer om genieten van het leven en van ervaringen. Ja, als ik een wens mocht doen, zou ik waarschijnlijk wensen voor een goede gezondheid en geluk. Dat is een prachtige wens. Dat zijn de ware schatten in het leven. Ik ben het ermee eens. Materiële dingen brengen geen blijvende vreugde. Laten we ons in plaats daarvan concentreren op het creëren van betekenisvolle herinneringen. Klinkt perfect. Ervaringen verrijken ons leven echt. Les 4. Keukeninnovaties. Stel je voor dat een avondeten of een ijsje zomaar uit de machine zou kunnen komen. Dat zou geweldig zijn. Gemak ten top. Toch? En het zou zoveel tijd besparen in de keuken. Absoluut. En het zou leuk zijn om een robottulpje in de buurt te hebben. Ik zou zeker een robot kunnen gebruiken om het huis voor mij schoon te maken. Ik ook. Schoonmaken kan zo'n klus zijn. Als technologie toch eens deze alledaagse taken kon uitvoeren. Precies. We zouden meer tijd kunnen besteden aan genieten van het leven. Laten we groot dromen en hopen dat toekomstige innovaties dit waarmaken. Les 5. Flexibiliteit van leiderschap. Concluderend kunnen we stellen dat een flexibele benadering van leiderschap essentieel is. Helemaal mee eens. Aanpassen aan veranderende omstandigheden is essentieel. Jazeker, het stelt de leiders in staat effectief op uitdagingen te reageren.
Precies, een rigide aanpak kan leiden tot gemiste kansen. Hoe denk je dat we flexibiliteit in ons team kunnen bevorderen? We kunnen open discussies en brainstormsessies aanmoedigen. Dat is een geweldig idee. Het stimuleert creativiteit en innovatie. Jazeker, bovendien geeft het iedereen de mogelijkheid om ideeën bij te dragen. Ik kijk er naar uit om deze strategieën te implementeren voor een dynamischer team. Les 6. Nieuwe collega's ontmoeten. Goed om te horen. Heb je iedereen bij de nieuwe baan al ontmoet? Nog niet, maar ik heb al een paar collega's ontmoet en ze lijken vriendelijk. Dat is een goed begin. Relaties opbouwen is belangrijk in een nieuwe omgeving. Ja, ik vind het leuk om mensen te leren kennen en meer te weten te komen over hun rol. Absoluut. Het draagt bij aan ondersteunende werksfeer. Ik kan niet wachten om iedereen te ontmoeten en me meer op mijn gemak te voelen. Indien gewenst kunnen wij een kleine lunch organiseren om kennis te maken met het team. Dat klinkt als een geweldig idee. Het zou een geweldige manier zijn om een band op te bouwen. Laten we het voor volgende week plannen. Ik denk dat iedereen dat leuk zou vinden. Les 7. Bedrijfsprocessen. De activiteiten die gepaard gaan met het creëren en verkopen van een product of dienst zijn fascinerend. Absoluut. Het vereist veel planning en coördinatie. Ik geloof dat marketing, financiën en bedrijfsvoering cruciaal zijn voor succes. Ik ben het ermee eens. Elk gebied speelt een belangrijke rol in het totale proces. Ja, effectieve communicatie tussen deze gebieden is ook essentieel. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat de samenwerking tussen hen soepel verloopt? Regelmatige bijeenkomsten en updates zorgen ervoor dat iedereen op de hoogte blijft en op één lijn zit. Geweldig idee. Ik ben benieuwd hoe we dat gaan implementeren. Laten we een plan maken om onze communicatie te verbeteren. Les 8. Openbaar vervoer. Geweldig! Hoe vaak rijden de bussen hier? Tijdens de spitsuren rijden ze meestal elke 15 minuten. Dat is handig. Het maakt het reizen een stuk makkelijker. Absoluut. Ik vind het heerlijk dat ik niet lang op de bus hoef te wachten. Jazeker. Perfect voor spontane uitstapjes door de stad. Precies. Bovendien is het milieuvriendelijker dan overal heen rijden. Ik ben het ermee eens. Openbaar vervoer kan echt helpen om verkeersopstoppingen te verminderen. Laten we een plan maken om de stad te verkennen met behulp van het bussysteem. Klinkt als een leuk avontuur. Ik kan niet wachten. Les 9. De geografie van Chicago. Vindt u niet dat Chicago veel profijt heeft gehad van zijn geografie? Absoluut. De centrale ligging van de stad heeft het tot een knooppunt voor handel en reizen gemaakt. Precies. Het is zo goed verbonden door snelwegen en spoorlijnen. Jazeker, dat maakt het voor bedrijven gemakkelijker om te foreren en voor mensen om te forensen. Bovendien is de ligging aan Lake Michigan een aantrekkelijke havenstad. Zeker,
Het meer is niet alleen mooi, maar is ook goed voor de scheepvaart. Het is fascinerend hoe de geografie de economie en cultuur van de stad beïnvloedt. Ja, ik vind het geweldig hoe de stad haar natuurlijke kenmerken heeft gecombineerd met het stadsleven. Laten we samen Chicago verkennen, er is zoveel te zien. Les 10: Voorbereiding op avontuur. Slimme zet. Wat heb je gekocht voor onze reis? We kregen water, blikvoer en wat snacks voor energie. Dat klinkt perfect. Gehydrateerd en energiek blijven is essentieel. Absoluut. Ik heb ook wat elbospullen ingepakt, voor de zekerheid. Goed idee. Het is altijd beter om op alles voorbereid te zijn. Ja, ik herinner me nog de laatste keer dat we gingen kamperen, we waren niet helemaal voorbereid. Precies. Deze keer wil ik ervoor zorgen dat we alles hebben wat we nodig hebben. En het maakt het avontuur veel leuker, zonder enige zorgen. Ik kan niet wachten. Dit wordt een geweldige ervaring. Les 11: Keuze van muziekinstrumenten. Geeft u de voorkeur aan een saxofoon of misschien een snaarinstrument zoals een viool of een cello? Ik denk dat ik meer voor de viool zou kiezen, die heeft zo'n prachtig geluid. Dat is een goede keuze. De viool kan veel emotie in muziek overbrengen. Absoluut, maar ik waardeer ook de rijkdom van de cello. Jazeker. Elk instrument heeft zijn eigen unieke charme en karakter. Heb je ooit eerder een van deze instrumenten bespeeld? Ik heb wel eens gitaar gespeeld, maar ik ben altijd nieuwsgierig geweest naar de saxofoon. Dat zou leuk zijn. De saxofoon heeft zo'n levendig geluid in jazzmuziek. Laten we een lokale muziekles vinden en het eens proberen. Les 12: Duidelijkheid in de planning. Ik ben het ermee eens. Laten we duidelijk zijn en specifieke data vermelden voor meer duidelijkheid. Zeker, het zorgt ervoor dat iedereen op dezelfde lijn blijft. Jazeker. Duidelijke tijdlijnen voorkomen misverstanden. Precies, we moeten ook herinneringen instellen voor belangrijke deadlines. Goed idee. Zo kunnen we onze voortgang gemakkelijk bijhouden. En het geeft ons de mogelijkheid om kleine successen te vieren. Laten we onze doelen en de bijbehorende data opschrijven. Klinkt geweldig. Ik ben benieuwd hoe onze plannen zich gaan ontvouwen. Ik ook. Deze gestructureerde aanpak leidt ons naar succes. Les 13: Een wake-up-call aanvragen. Pardon, mag ik u voor morgen vroeg om een wekdienst vragen? Natuurlijk. Hoe laat wilt u gebeld worden? Ik moet om 7 uur opstaan, dus een telefoontje rond die tijd zou perfect zijn. Oké, ik zorg ervoor dat het voor je wordt ingesteld. Dank je wel. Ik waardeer het, ik wil niet uitslapen. Geen probleem. Het is belangrijk om de dag op tijd te beginnen. Ja, ik heb een drukke agenda, dus ik moet alert zijn.
Ik begrijp het. Heb je plannen voor vandaag? Ja, ik heb een vergadering en daarna nog een aantal afspraken. Les 14. Culturele verschillen. Japanners staan bekend om hun beleefdheid en stiptheid. Absoluut. Die culturele eigenschappen zijn bewonderenswaardig en weerspiegelen hun waarde. Ja, het is interessant om te zien hoe verschillende culturen verschillende gedragingen prioriteren. Zeker. Welke andere verschillen heb je opgemerkt? Ik heb gezien dat veel culturen unieke manieren hebben om elkaar te begroeten. Dat klopt. Het laat zien hoezeer gewoonten wereldwijd kunnen verschillen. Ja, het is fascinerend om over deze verschillen te leren en ze te omarmen. Ik ben het ermee eens. Inzicht in culturele nuances kan onze interacties verbeteren. Laten we deze onderwerpen blijven verkennen, ze zijn zo verrijkend. Les 15. Het belang van veiligheid. Ze spelen een cruciale rol in het waarborgen van de veiligheid van iedereen, nietwaar? Absoluut. Veiligheidsmaatregelen zijn essentieel in elke gemeenschap. Ja, of het nu via de politie of hulpdiensten gaat, ze zijn van vitaal belang. Precies. Het is geruststellend om te weten dat er systemen zijn die ons beschermen. Ik denk dat bewustwording en educatie over veiligheid even belangrijk zijn. Zeker. Hoe beter mensen geïnformeerd zijn, hoe veiliger de gemeenschap wordt. Laten we het hebben over manieren waarop we het veiligheidsbewustzijn in onze buurt kunnen bevorderen. Goed idee. We zouden workshops of buurtbijeenkomsten kunnen organiseren. Ik kijk er naar uit om te brainstormen over uitvoerbare plannen. Les 16. Tuinierenpassie. Alle, houd jij ook van tuinieren? Ja, ik vind het geweldig. Het is zo therapeutisch en bevredigend. Helemaal mijns. Er is iets bijzonders aan het kijken naar groeiende planten. Precies. Bovendien is het een geweldige manier om in contact te komen met de natuur. Wat vind je het leukst om te verbouwen? Ik houd ervan om bloemen te kweken. Ze voegen zoveel schoonheid toe aan mijn tuin. Geweldig. Heb je een lievelingsbloem? Ik ben een grote fan van zonnebloemen, ze fleuren mijn dag altijd op. Zonnebloemen zijn prachtig. Ik vind het ook leuk om groenten te verbouwen. Les 17. Onderhandelen over prijzen. Kunnen we een lagere prijs voor dit artikel accepteren? Ik denk dat we een kleine korting kunnen overwegen. Dat zou het voor alle betrokkenen betaalbaarder maken. Ja, het is altijd goed om te onderhandelen over een eerlijke deel. Precies. Laten we eens kijken of we een win-win situatie kunnen vinden. Helemaal mee eens. Het is belangrijk om goede relaties te onderhouden tijdens het bespreken van prijzen. Absoluut. Een beetje flexibiliteit kan het bedrijfsleven veel opleveren. Laten we de verkoper benaderen met ons voorstel en afwachten wat er gebeurt. Geweldig idee. Ik ben optimistisch over deze onderhandeling. Les 18. De Amerikaanse droom.
De Amerikaanse droom leeft voor al haar kinderen en belooft een welvarende toekomst. Ja, het is een krachtig concept dat veel mensen inspireert. Absoluut. Het idee van kansen en succes is erg aantrekkelijk. Dat is het zeker, maar hoe denk je dat het in verschillende gemeenschappen wordt ervaren? Ik denk dat het varieert. Sommigen zien het als haalbaar, terwijl anderen het een uitdaging vinden. Dat klopt. Factoren zoals sociaal-economische status kunnen een grote rol spelen. Ja, het is belangrijk om die verschillen aan te pakken, zodat de droom voor iedereen bereikbaar wordt. Helemaal mee eens. Laten we bespreken hoe we onze gemeenschap kunnen helpen hun dromen te verwezenlijken. Dat klinkt als een geweldig plan. Samen kunnen we een positieve impact maken. Les 19. Reispannen. Jazeker, we duimen voor een zonnige hemel en heldere weer tijdens onze komende reizen. Absoluut. Mooi weer maakt reizen zoveel leuker. Toch, ik herinner me een reis waarbij het de hele tijd regende, het was zwaar. Oh nee, dat kan je plannen behoorlijk in de war schoppen. Ja, laten we hopen op een heldere hemel deze keer. Zeker weten. Wat zijn de leukste plekken waar je graag naartoe wilt? Ik kijk er naar uit om de bergen te verkennen, de uitzichten zijn adembenemend. Dat klinkt geweldig. Ik kan niet wachten om foto's te maken van het landschap. Ik ook. Laten we onze reisroute plannen om er het meeste uit te halen. Les 20. De onzichtbare kosten. Weet je, het is interessant hoeveel artiesten hun liedjes weggeven zonder zich te realiseren wat de financiële gevolgen zijn. Absoluut, veel mensen begrijpen niet dat publicatierechten veel geld kunnen kosten. Precies. Stel je voor dat je je hart en ziel in de muziek steekt en er vervolgens weinig tot geen winst uithaalt. Het moet frustrerend zijn. Ze denken vaak dat ze alleen maar hun kunst delen. Ja, en in veel gevallen geven ze al hun rechten weg aan de uitgevers. Dat klinkt heel riskant. Hoe kunnen ze zichzelf beschermen? Ze zouden beter over contracten kunnen onderhandelen voordat ze iets tekenen. Dat is cruciaal. Ze moeten ook juridisch advies inwinnen als ze het niet zeker weten. Het gaat er absoluut om dat je de zakelijke kant van de muziekindustrie begrijpt. Les 21. Een sprong in het diepe. Heb je ooit gezien hoe die vogels naar elkaar toe vlogen? Ja, het is best eng om te zien, want ik was bang dat ze zouden botsen. Precies. Het is verbazingwekkend hoe ze op hun instinct vertrouwen. Dat is het zeker. Ze moeten zich te alle tijden bewust zijn van hun omgeving. Net als wij in het leven toch, we nemen risico's zelfs als het afschrikwekkend lijkt. Dat is waar. Soms leiden die risico's tot prachtige resultaten. Net als in relaties moet je soms een sprong in het diepe wagen voordat je kunt zien waar je uitkomt. Absoluut. Het draait allemaal om vertrouwen in het proces. En ook in elkaar wat het des te waardevoller maakt.
Les 22. Kleurrijke keuzes. Is het u wel eens opgevallen dat sommige materialen gemaakt zijn om lang mee te gaan? Ja, ze zijn gemaakt van stevige materialen. Dat scheelt enorm in kwaliteit. Zijn ze ook in verschillende kleuren verkrijgbaar? Jazeker, het is zo leuk om een kleur te kiezen die bij je stijl past. Geweldig! Het is alsof je je persoonlijkheid uitdrukt door je keuzes. Precies. Bovendien wordt winkelen leuker als je meer keuze hebt. Klopt! En het is een geweldige manier om een ruimte of outfit op te fleuren. Zeker, een vleugje kleur kan de stemming echt veranderen. Het is verbazingwekkend hoe iets simpels als kleur zo'n impact kan hebben. Les 23. Samen problemen oplossen. Ik help graag met klusjes, maar er zijn wel wat problemen die opgelost moeten worden. Aan wat voor problemen denkt u? Ja, vraagstukken met betrekking tot optellen en afrekken kunnen soms lastig zijn. Jazeker, vooral als het om budgetteren gaat. Precies! Het bijhouden van je uitgaven kan een uitdaging zijn. En als je het niet goed doet, kan dat later tot grotere problemen leiden. Klopt! Dus wat is jouw aanpak om deze problemen aan te pakken? Meestal verdeel ik ze in kleinere delen, zodat ze makkelijker te beheren zijn. Dat is een slimme strategie. Het helpt om te voorkomen dat je je overweldigd voelt. Les 24. De plicht van een soldaat. Aansluiten bij de Queen's Reflex klinkt als een grote verbintenis. Ja, het was een militie-eenheid en al snel werd hij een van de soldaten. Dat moet een heftige gebeurtenis zijn geweest, zeker als je die opdracht kreeg om een spoorlijn te blokkeren. Dat was het zeker. Soldaten moesten in die tijd moeilijke beslissingen nemen. Ik kan me voorstellen hoe groot de druk voor hen was. Klopt, ze moesten een evenwicht vinden tussen hun taken en hun persoonlijke overtuigingen. Het is een complexe situatie, niet waar? Zeker wel, de geschiedenis brengt mensen vaak in lastige situaties. En die ervaringen bepalen wie ze later in hun leven worden. Les 25. Culinaire avonturen. Ik heb erover nagedacht om verschillende keukens te verkennen. Dat klinkt spannend. Wat dacht je van een Chinees gerecht? Geweldig idee. Er zijn zoveel smaken en gerechten om uit te kiezen. Absoluut. De variatie is enorm, van dumplings tot zoetzure gerechten. Ik vind het geweldig hoe elk gerecht een verhaal vertelt over zijn culturele achtergrond. Ja, en de kooktechnieken zijn ook fascinerend. Dat maakt uit eten gaan tot een avontuur op zich. Precies. Bovendien is het een geweldige manier om in contact te komen met verschillende culturen. Ik kan niet wachten om het allemaal te ervaren. Les 26. Ochtendgenuges. Ik eet 's ochtends het liefst toast met jam en een kop koffie. Dat klinkt heerlijk. Heb jij ochtendrituelen? Meestal neem ik rustig de tijd om te ontbijten en ondertussen het nieuws te lezen.
Dat is een fijne manier om de dag te beginnen. Ik doe eerst graag wat strettoefeningen. Stretchen is geweldig. Het maakt je lichaam en geest wakker. Ja, het zet een positieve toon voor de komende dag. En wat zijn jouw favoriete ontbijtproducten? Ik hou van pannenkoeken, vooral met vers fruit. Lekker. Het draait allemaal om het vinden van wat jou energie geeft. Les 27. Voorzichtig dansen. Heb je er ooit over nagedacht om een olifant door een mijnenveld te laten dansen? Dat klinkt absurd, maar is tegelijkertijd ook fascinerend. Het zou een indrukwekkend gezicht zijn, maar zeker ook gevaarlijk. Ja, dat vereist zorgvuldige planning en strategie. En veel vertrouwen in de capaciteiten van de olifant. Klopt, het is een metafoor voor het navigeren door lastige situaties. Precies. Soms moet je berekende risico's nemen. En zorg ervoor dat iedereen die betrokken is, achter het plan staat. Samenwerking is essentieel, zelfs in de meest ongewone situaties. Les 28. Geloof en begrip. Heb je ooit nagedacht over de relatie tussen het protestantisme en de lokale heersers? Ja, het is fascinerend hoe sommigen de Rooms-Katholieke Kerk steunden. Precies. Het weerspiegelt de complexe dynamiek van macht en geloof. En de impact op de gemeenschappen in die tijd was aanzienlijk. Klopt. Het heeft niet alleen de politiek gevormd, maar ook de sociale structuren. Bovendien ontstonden er spanningen die de geschiedenis jarenlang zouden beïnvloeden. Ja, die conflicten leiden vaak tot veranderingen in bestuur en opvattingen. Het herinnert ons eraan hoe nauw religie en politiek met elkaar verbonden kunnen zijn. Zeker, door deze geschiedenis te begrijpen, kunnen we van het verleden leren. Les 29. Ethiek in het bedrijfsleven. Wat hebben zaken doen en ethiek met elkaar te maken? Dat is een goede vraag. Ethiek is essentieel voor het sturen van zakelijke praktijken. Precies. Ze zorgen ervoor dat transacties eerlijk en integer verlopen. Zonder ethiek kunnen bedrijven hun vertrouwen en geloofwaardigheid verliezen. Klopt. Klanten steunen eerder ethische bedrijven. Ja, het gaat om het opbouwen van sterke relaties op de lange termijn. En ethiek kan ook innovatie en positieve verandering stimuleren. Absoluut. Uiteindelijk is een goede reputatie van onschatbare waarde. Het is fascinerend hoe verweven deze concepten zijn in de wereld van vandaag. Les 30. De macht van status. Het is interessant hoe het parlementslidmaatschap zoveel deuren opent, nietwaar? Absoluut. Je wordt gevraagd om op tv te komen, alleen al vanwege je status. Ja, het is een soort erteken dat zijn eigen verantwoordelijkheden met zich meebrengt. Precies. Het is fascinerend hoe macht de publieke perceptie kan beïnvloeden. En het kan ook het verhaal rondom belangrijke kwesties vormgeven. Zeker, die zichtbaarheid kan zowel een voorrecht als een last zijn. Klopt.
Het is essentieel dat publieke figuren hun platform verstandig gebruiken. Ja, ze hebben de kracht om verandering teweeg te brengen of stereotypen te versterken. Het is een delicate balans en niet iedereen kan daar goed mee overweg. Les 31. Negativiteit overwinnen. Hoe kan ik negatief denken overwinnen? Dat is een veel voorkomende uitdaging. Het is belangrijk om negatieve gedachten actief aan te pakken. Ja, maar hoe vervang ik ze door iets positiefs? U kunt beginnen met het identificeren van de oorzaak van deze gedachte. Dat is logisch. Bewustwording is de eerste stap naar verandering. Precies, dan kun je oefenen om ze te vervangen door affirmaties. Ik vind dat een goed idee. Positieve affirmaties kunnen je mindset veranderen. Ja, en jezelf omringen met mensen die je steunen, helpt ook. Zeker weten. Een goed ondersteunend netwerk kan een groot verschil maken. Les 32. Een succesvol evenement. Heb je gehoord over het WK voetbal voor vrouwen in de VS? Ja, het was een groot succes, toch? Zeker. De voorzitter van de FIFA noemde het zelfs historisch. Dat is fantastisch. Het onderstreept echt de groei van de vrouwensport. Absoluut. Het enthousiasme van de fans was ongelooflijk. Ja, het is geweldig om te zien dat er zoveel steun is voor vrouwelijke atleten. En het schept een precedent voor toekomstige toernooien. Precies, het is een stap voorwaarts voor gelijkheid in de sport. Ik hoop dat dit momentum nog jaren aanhoudt. Les 33. Het laten werken. Het was de laatste tijd een uitdaging, maar ik vind manieren om het te laten werken. Dat klinkt veelbelovend. Welke strategie gebruik je? Ik heb mijn taken geprioriteerd en realistische doelen gesteld. Dat is slim. Door dingen op te splitsen, kunnen ze minder overweldigend aanvoelen. Ja, en ik probeer ook positief te blijven. Dat is zo belangrijk. En jij? Ik concentreer me op kleine overwinningen om mijn motivatie hoog te houden. Dat is een geweldige aanpak. Het vieren van vooruitgang helpt enorm. Absoluut. Het draait allemaal om aanpassingsvermogen en doorzettingsvermogen. Les 34. Energie boosten. Sporten in de ochtend verbetert mijn humeur en metabolisme. Dat is helemaal waar. Het helpt me ook om me de hele dag te concentreren. Precies. Ik voel me productiever na een goede workout. Ja, het zet een positieve toon voor wat er komen gaat. Bovendien is het een geweldige manier om stress te verlichten. Absoluut. Ik merk dat ik meer energie heb en klaar ben om taken aan te pakken. En het is een gezonde manier om de dag te beginnen. Ja, het is verbazingwekkend hoe fysieke activiteit onze mentale gezondheid beïnvloedt. Ik denk dat iedereen een vorm van beweging in zijn/haar dagelijkse routine zou moeten opnemen.
Les 35, een carrièrewending. Heb je gehoord over Exxon's controversiële carrière? Ja, het gebeurde wel toen ze tegen de American Athletic Association vocht. Dat was een behoorlijk gewaagde zet. Het haalde zeker de krantenkoppen. Absoluut. Het riep belangrijke vragen op over eerlijkheid in de sport. En het daagde de normen uit die zo lang geaccepteerd waren. Ja, soms kan controverse de aanzet geven tot noodzakelijke verandering. Precies. Het is belangrijk dat atleten opkomen voor waar ze in geloven. Zeker, hun daden kunnen anderen inspireren hetzelfde te doen. Ik bewonder mensen die risico's nemen voor hun principes.